Het doel van de restauratie is om informatie te geven hoe dit industrieel erfgoed en de geschiedenis van de kweekfamilies in en om Ljouwert te vertellen. Dit is een Westlandse kniekas. Hij dateert waarschijnlijk van 1920, maar dat is de oerlevering. De eerste eigenaar wie de familie Meijer. En het is waarschijnlijk in 1929 dat ze deze kas pacht had en later kocht had van de gemeente. Maar de omliggende gronden omheen. Het is industrieel erfgoed. Dat betekent dat deze kassen er haast net mee binnen. Maar dit is een van de weinigen en misschien wel de enige die in het noorden van het land oerbleun is. Maar is die nou wel vertrouwd op stuit? Want de steert van de kas is net al de best, hè? Het is wel vertrouwd. De belangrijke spanten die binnen goed. Dat zien draagspanten. Dus hij hoort het wel. Het zal een hele puzzel worden, want de kas moet heel uit elkaar hellen worden. In onderdelen opknapt en weer in elkaar zet worden. Wij willen er een permanente tentoonstelling in horen. Hoe de tuinderijen die je hier rondom Ljouwert doen, vooral bij de Potmarge, hier bij de Dokker Marie en bij de Bonken. Er zijn altijd dingen hier die je eraan herinneren. En we willen dat zien laten, door middel van foto's, oude gereedschappen, verhalen. En vooral bij willen we dat zien laten. Vrijwilligers zullen rondleiding gaan en de kas onderhouden. Zo past het in de doelstelling van de dorpstuin. Dat een sociaal plak is van meetings en activiteiten voor kansarmere mensen.